Dames en heren, hartelijk welkom. Op de agenda staat op dit moment, en daarvoor open ik het debat. Het onderwerp is RKC-onderzoek, het onderzoek naar het beleid en de stijgende kosten voor de jeugdzorg. Dank u wel, mevrouw Kerkhoff. Dan geef ik het woord aan mevrouw Rezing van Forza. U heeft het woord, mevrouw Rezing. Dank u wel, voorzitter. Forza wil het RKC bedanken voor het uitgebreide en grondige onderzoek. Forza kan zich vinden in de bevindingen en conclusies van het RKC, met in het bijzonder dat er in het Haarlemmeerse model moet worden gekeken naar een verantwoorde manier van omgaan met zorgkosten. Een van de belangrijkste bevindingen is dat de kosten nog harder zullen gaan stijgen. Wij zullen als gemeente en ook als gemeenteraad scherp moeten zijn op een juiste besteding van de gemeenschapsgelden aan jeugdzorg. Forza is het eens met de stelling kader de omschrijving van de vrijwillige jeugdhulp. Wat verstaan we wel en wat verstaan we niet onder jeugdhulp? Dit vraagt om keuzes durven maken. Aanbieders met elkaar vergelijken en door de tijd heen selecteren. Forza begrijpt dat dit moeilijk is, maar kader stellen hierin gaat op de lange termijn wel zorgen voor kostenbeheersing en duidelijkheid voor onze inwoners en hulpaanbieders. Om grip te krijgen, voorzitter, is er meer sturing vanuit de Raad nodig. Volgens Forza is de tijd van praten voorbij. Voorzitter, de jeugdwet is een complexe materie. Waar nodig zou de Raad graag hulp van de ambtenaren krijgen met kennisontwikkeling hierover. Dit om in de nieuwe raadsperiode nog beter de regie op dit onderwerp te kunnen voeren. De gemeente koopt zorg in bij verschillende zorgaanbieders met verschillende aanbiedingen. Er is meer gemeenschapsgeld besteed dan wat er vooraf begroot was. Het is een taak van de gemeente dat dat geld alleen gebruikt wordt voor de doelen die daarvoor bedoeld zijn. Het college moet de raad inzichtelijker maken over hoe dat geld voor de jeugdzorg is besteed. Wat de fractie van Forza betreft gaan we uiteraard anoniem data verzamelen waarmee we inzetten op het percentage succesvolle trajecten. Bijvoorbeeld meten of mensen terugkeren of niet. Zicht krijgen op de klanttevredenheid is belangrijk, maar bovenal meer zicht op het percentage succesvolle doorverwijzingen is van belang. Om van de decentralisatie over te gaan naar een goede transformatie, moeten de nodige stappen gezet worden. Voorzitter, het RKC-onderzoek geeft duidelijke handvatten om in de nieuwe raadsperiode heldere kaders te gaan stellen over wat onder jeugdhulp moet gaan vallen en hoe wij als raad vinden dat het geld in onze jeugdzorg het beste besteed moet worden. Ik ga u even stoppen, mevrouw Rezing, voor twee interrupts van mevrouw Baljeu en mevrouw Van der Meij. Ik probeerde mevrouw Baljeu onder uw aandacht te brengen, dus ik heb geen interruptie, dank u. Dank u wel. Bedankt ook voor de collegiale steun. Voorzitter, ik heb een vraag aan mevrouw Rezing van Forza. U heeft het over data verzamelen en succesvolle trajecten eigenlijk monitoren. Maar binnen de jeugdzorg zitten natuurlijk ook heel veel kinderen die gewoon langdurige zorg nodig hebben. Vindt u het niet eens, bent u het niet met mij eens dat dat een risico is? Als je dat als parameter neemt, dat je dan eigenlijk deze kinderen die gewoon lang zorg nodig hebben, of misschien wel voor altijd, dat je die daarmee tekort doet. Mevrouw Rezing. Dank u wel. Voorzitter, dat ben ik niet helemaal met mevrouw Baljeu eens. We kunnen die parameters naast elkaar neerleggen. En dan ga ik liever nu even verder met mijn betoog. Uw reactie naar mevrouw Baljeu. En u gaat verder met uw betoog, maar u bedoelt, u gaat afronden, want u bent door uw tijd heen. Ja, ik heb nog geen zin, voorzitter. Wij delen straks graag onze ideeën met u. Dat is een mooi en snel slot. Dan geef ik het woord nu aan mevrouw.